wat? Ja, ik kom met de... Is dat goed? Ja. Ik zet jou er niet op als je dat niet leuk vindt. Maatschappelijke diensttijd is een traject wat jongeren omgaan. En het is eigenlijk een ontdekkingsreis naar de beste versie van hunzelf, nemen ze dat. En dat is een periode waar jongeren onder de slag gaan met wat ben mijn talenten, het ontmoeten van nieuwe mensen, bezig wezen met keuzes voor de toekomst. Maar ik bezig met van hoe kan ik van maatschappelijke betekenis wezen voor een oor. Mijn reden waarom ik hier ben is om iets te doen voor de maatschappij, zeg maar. En ervaring opbouwen in verschillende groepen mensen, zeg maar. En vandaag sta ik hier bij de buurtkamer in Dokkum. En we doen iets voor die mensen hier, taartbakken en zo. MDT Zoek het uit is een traject van 6 maanden en 24 uur in de week. En in die 6 maanden gaan ze eerst met een groep van ongeveer 10 jongeren en 2 jongerencoaches. Hebben ze een kennismakingsperiode waarin ze onder de slag gaan wat zijn mijn talenten. Een stukje ontdek je regio. Dus wat voor bedrijven en organisaties zijn er in de regio? Wat voor werk is er eigenlijk in de regio te doen? Maar ik wat voor opleidingen. En daarnaast gaan ze een project doen om van betekenis te wezen. Zoals ik de jongeren hier in de buurtkamer doe in het kader van Sociaal Goud. Nou, bij ons is er spreker langs geweest bij MDT van Sociaal Goud. En die heeft ons de opdracht gegeven om iets leuks te doen voor ouderen. En daarvoor zijn wij hier ook bij de buurtkamer. Voor onze opdracht hebben wij samen iets lekkers gebakken voor de mensen hier die dan bij de buurtkamer komen. Ik vind het hartstikke leuk. Ik vind het eerlijk gezegd leuker dan dat ik had gedacht. In het begin wist ik niet echt goed van hoe en wat en wat ik ervan moest verwachten. Maar nu ik eraan meedoe, dan ik heb gewoon zin om het weer te doen. De gemeente Waardhoek en West-Friesland en Dantemediel doen hier mooi, omdat zij het heel belangrijk vinden om de kansen en de mogelijkheden van jongeren in de regio zo groot mogelijk te maken. Dus we toch jongeren weten van, wat is er te doen in de regio? En wat voor werk is er in de regio? En het is de moeite waard om hier te wonen en te werken. Wij starten op 6 september een nieuwe groep jongeren. Dus jongeren kunnen zich aanmelden en daarvoor kun je zien op de website www.mdt.frl.